Het is weer zover. We hebben weer een nieuw megavarken in Brawl Stars. En dat betekent natuurlijk gegarandeerd 20 stardrops. Maar misschien nog wat extra, want we hebben misschien ook nog wat gratis stardrops erbij. In ieder geval, we gaan ze allemaal openen en we doen het vandaag extra lijp. Want voor elke zeldzaamheid stardrop 3 die ik krijg, mag ik een skin kopen. Dus één zeldzame stardrop is één zeldzame skin. Dan doen we trouwens wel van elke stardrop één skin. Dus dat betekent dat we maximaal één zeldzame skin mogen kopen, als we ook al hebben we 10 zeldzame stardrops. Hetzelfde met super zeldzaam, mythisch, episch, legendarisch, ga zo maar door. Dus als we één epische hebben, dan mogen we één epische skin kopen. Maar bij drie epische mogen we ook drie epische. Maar met andere woorden, als we elk zeldzaamheid stardrop krijgen in deze video, in deze megavakken, mag ik van elke zeldzaamheid gewoon een skin kopen. Dus dat is wel heel erg nice. Dus we gaan eens kijken wat er gaat gebeuren in deze video. Maar voordat we verder gaan, doe natuurlijk allemaal dat duimpje omhoog. Zouden we de 3000 likes kunnen halen op deze video, zou wel nice zijn. Want dit is toch wel ja, best wel een leuke challenge, al vind ik het zelf. En vergeet ook niet te abonneren en op dat belletje te drukken. Blijf jij op de hoogte van al mijn video's. En gebruik natuurlijk die code MOUSE in de shop als je dat nog niet doet. Ik moet denk ik heel veel verzoeken gaan afwijzen tijdens het openen van deze megavarken. Ja, dat is altijd irritant. Die megavarken komt meteen naar voren. Dus dan kan je niet instellen dat je niet gestoord wil worden. Dus ik denk dat ik nog wel een paar verzoekjes ga krijgen. Maar voor nu, megavarken wordt geopend. Dus dat is nice. We beginnen natuurlijk met bling, coins, krachtpunten en dan beginnen de stardrops. 20 stardrops te gaan, dan ben ik benieuwd. We hebben nu al super zeldzame, daar blijft hij al bij. Dus nou, dat is makkelijk. Super zeldzaam is gehaald. Trouwens, dat hoef ik niet eens te noteren, want we gaan nog wel meer super zeldzame krijgen. En ik denk episch ook wel. Het wordt alleen spannend of we mythisch of legendarisch gaan krijgen. Ja, dat is vooral spannend. Oh, we hebben nu al een mythisch gehad. Tweede star erop. En dat betekent dat we nu al een mythische skin mogen kopen. Zometeen natuurlijk in deze video. Dat is wel nice. Oké, we krijgen 200 krachtpunten. Ik heb er meer dan 40.000. Dus hey, dat is ja. Je hebt er niet heel veel aan. Maar ja, is niet anders. We gaan eventjes door. En trouwens, ik kwam er laatst achter. Een knipoogje van de ster betekent dat wij een rank omhoog gaan qua zeldzaamheid. Dus als die knipoogt, dan weet je dat je in rank omhoog gaat. Dat doet hij nu dus niet, dus dan zijn we nu nog bij episch. Maar dan hebben we nu al zeldzaam, super zeldzaam. Oh nee, volgens mij hebben we zeldzaam nog niet eens gehad. We hebben sowieso super zeldzaam, episch en mythisch al gehad. Dus dat is wel nice. En nu hebben we zeldzaam. Nou, dan hebben we de eerste vier al te pakken. De enige die ik nog niet heb gehad is legendarisch. Maar daarvoor hebben we in totaal nog 16 stardrops te gaan. Dus dan ben ik heel benieuwd of dat nog gaat gebeuren. Maar let maar eens op. Jullie zien op het moment dat hij in rank omhoog gaat een knipoogje bij de ster. Ja, nu zag je dat niet omdat hij nu niet meer in rank omhoog ging. Maar hier, dat zie je inderdaad. Dus je ziet een knipoogje op het moment dat hij in rank omhoog gaat. Dus dat is wel leuk om te weten. Niet dat het heel veel uitmaakt, want je ziet al voordat hij die knipoog geeft dat hij in rank omhoog gaat. Want je ziet het hele scherm qua kleur veranderen. Maar het is toch wel even een leuk detail waar ik pas laatst achter kwam. Ik zag ergens een op TikTok of zo of op YouTube Shorts zag ik volgens mij zo'n video waarin iemand dat uitlegde. Dat dat op die manier werkte. Toen dacht ik, hey, even kijken of dat zo is. En dat is ook nog zo. Dit is een gewone zeldzame. Dan zitten we nu ongeveer op de helft. Nog niet een legendarisch gekregen. Dus dat is jammer. Maar dat kan natuurlijk nog komen. 8 stardrops te gaan. Nee, niet in deze. 100 coins erbij. Dat is op zich wel chill. Die kan ik eventueel weer opmaken natuurlijk binnenkort aan gouden of zilveren skins. Of als er een nieuwe knokker uitkomt, dat ik weer sterrenkrachten, gadgets en gears kan kopen. Dat kan natuurlijk ook. 10 credits. Dat is goed voor mijn Saturnus room level. Want ja, dan mag ik er nog wel wat bij hebben. Volgens mij heb ik echt meer dan 3000 nog nodig. Oh ja, en trouwens, eventjes iets heel anders. Ik was nog helemaal vergeten te zeggen in het begin van de video. Maar deze mooie Bouws t-shirt is nu mega dik in de aanbieding. Want ik heb besloten dat ik stop met merchandise. Nu vinden dat misschien sommigen heel erg jammer. Maar kleding stop ik mee. Het is zeg maar, of het kan eigenlijk niet uit. Het kost te veel geld van wat het eigenlijk oplevert. En ik dacht, weet je, het is misschien goed om hier een punt achter te zetten. Maar dat betekent wel dat alle kleding die op dit moment nog op voorraad is, mega goedkoop is. Dus wil jij nog een laatste Bouws t-shirt of een trui of iets dergelijks kopen, dan is nu het moment. Ga naar Bouws.nl. En volgens mij, alles is 10 euro ongeveer. Dus zo'n t-shirt was is 30 euro. Nu een tientje. Veel goedkoper dan dat kan je nergens t-shirts kopen. Dus zeker weten. Check op Bouws.nl. Maar laten we doorgaan.
Want we hebben namelijk nog wat Stardrops te gaan. En dan gaan we eens kijken of we toch nog in die laatste paar Stardrops die legendarische kunnen krijgen. Ik heb zo'n vermoeden dat dat niet meer gaat gebeuren. We hebben hierna nog eentje volgens mij. Volgens mij is dit de laatste. En die blijft bij super zeldzaam. En dit was het inderdaad. Meer dan 1000 coins, een reactie voor Rosa, wat credits, XP verdubbelaar. Ach, helemaal prima. Oh, en we krijgen nog wat bling erbij, omdat de trofeeëndivisie is afgelopen. Op zich ook wel leuk meegenomen. Maar ja, wel jammer dat mijn hoogste knokkers dan weer ietsjes worden gereset. We hebben hier trouwens een extra Stardrop erbij. Ik tel trouwens alle Stardrops mee die we kunnen openen in deze video. Dus mochten we zo meteen nog wat extra Stardrops kunnen openen, die tel ik ook gewoon mee. Kijk, hier hebben we ook weer eentje extra. Dus dat betekent dat 22 Stardrops. Blijft zeldzaam, dus dat is jammer. We krijgen hier wat krachtpunten. En we krijgen hier wat XP verdubbelaars. Weet je wat? Ik doe zo meteen even één potje. Doen we die twee laatste Stardrops er nog bij. En daar sluiten we de video mee af. Doe trouwens even niet storen aan, want anders krijg ik de hele tijd verzoeken. Viel me trouwens mee. Je viel me mee hoeveel ik er had gekregen in totaal. Ja, maar laten we nu maar eventjes de skins gaan kopen. Want ik heb natuurlijk net van elke zeldzaamheid eentje gekregen. Dus dat betekent dat ik een zeldzame skin mag kopen. Een super zeldzame, een epische en een mythische skin. Ik mag dus al die zeldzaamheden één skin kopen. Nou mis ik één zeldzame skin. Dus hier heb ik helemaal geen keuze. Dus ik moet gewoon degene kopen die ik nog niet heb. En dat is Notitie Squeak. Nou, en ik heb best wel wat bling. Dus deze Notitie Squeak kan ik mooi kopen met bling. Dus dat is wel nice. Op zich leuke skin. 29 edelstenen of 1000 bling. 1000 bling is voor iedereen vrij makkelijk gratis te krijgen. Dus dat is op zich wel nice dat we die hebben kunnen kopen. Gaan we naar super zeldzaam. Hier heb ik al iets meer keuze. Ja, ik heb namelijk 2 skins die ik mag kopen. Of kan kopen. We hebben Fangirl Connie die we kunnen gaan kopen. En volgens mij was er nog zo eentje. Brown and Friends. Volgens mij was hier nog zo eentje. Ja, inderdaad. We kunnen of voor Balloon Sally gaan. Of we kunnen voor deze Fangirl Connie gaan. Ik vind deze eigenlijk leuker voor Gus. Dus we gaan deze kopen. Kan ik helaas niet kopen met bling. Dus ik moet het kopen met edelstenen. Maar ik vind deze skin wel echt super leuk. Voor de edelstenen die kost, vind ik het wel echt nice. Ja, misschien wel mijn favoriete Gus skin. Die wereldkampioen is trouwens ook heel nice. Scout Gus Moi. Maar ik vind deze ballon Gus of Sally vind ik wel echt, ja, echt nice. Ja. Maar laten we maar doorgaan. Want we mogen natuurlijk nog 2 skins kopen. Bij de Apes' skins kunnen we binnenkort natuurlijk deze Shelly skins vrijspelen. Maar dat kan pas op het moment dat we de hele Brawl Pass hebben voltooid. Dus er moet ergens 1 skin zijn die we kunnen kopen, als het goed is. Moet ik even op zoek gaan waar die skin is. Oh, dat is deze. Dat is Geest Search. En die is over 4 dagen en 13 uur beschikbaar. Maar ik kan hem nu kopen voor edelstenen. Nou, ik heb beloofd dat ik het zou doen, dus we gaan het ook gewoon doen. 149 edelstenen. Oh, deze video wordt echt weer veel te duur. Dit wordt echt weer veel te duur. Maar deze is wel echt super bruut, man. En we krijgen nog een mooie spray en profielfoto. In ieder geval, we krijgen er nog wat moois bij. Ik zal die trouwens ook meteen even selecteren. Oh ja, Search is natuurlijk legendarisch deze dagen. Ik vind deze echt nice. Ja, misschien wel mijn favoriete Search skin. Ik vind deze Kraken Search trouwens ook heel nice. Maar deze ziet er ook wel bruut uit, sowieso. Dan hebben we nog 1 laatste skin te gaan. Daarna doe ik nog even een potje en dan krijgen we nog 2 Stardrops. En dan mag ik misschien nog een legendarische kopen. Trouwens, ik heb alle legendarische al. Ik weet het goed gemaakt, als ik dan dat potje win, mag ik nog een zilveren skin kopen. En die is in verhouding veel duurder en veel meer waard dan een legendarische skin. Dus dan doen we daarvoor het laatste potje. Als ik dan een legendarische startup krijg, mag ik een zilveren skin kopen. Maar laten we eerst maar even hier gaan kijken. Ja, die Frank skin is heel vet, maar die heb ik al. We hebben Rodeo Henk waar we voor kunnen gaan. Megalodon. Maar met Max speel ik niet zoveel. Meerhoofdige Grom vind ik wel nice. Want Grom speel ik ook nog wel regelmatig. Dat vind ik gewoon een chille knokker om mee te spelen. Dus we gaan gewoon voor deze Grom skin. Dan heb ik nu van elke zeldzaamheid bijna gewoon een skin gekocht. Dan ga ik wel met deze Grom skin even een potje spelen. Ik vind die er echt heel bruut uitzien. Als er natuurlijk een geschikte map is voor Grom. Als er geen geschikte map is voor Grom, dan moet ik eventjes kijken wat ik ga doen. Dan ga ik denk ik met de Search skin een potje spelen. Even kijken, wat is de knockout map? Dat kan op zich wel. Weet je wat? Ik ga het gewoon proberen. We gaan met Grom een potje spelen. En dan gaan we eens kijken of we kunnen winnen. En de laatste 2 Stardrops nog kunnen openen. En dan eens kijken of we daar een legendarisch uit kunnen krijgen. We hebben een Nani,
Angelo en een Piper tegen ons. Ben ik heel benieuwd of we hier misschien kunnen gaan winnen. Ik heb een Piper en een Spike als teammates. En raak ik daar iemand? Nee, helemaal niemand. Oké, dat is dan wel weer jammer. Ik kan even kijken of ik hier wat iets kan doen. Ja, dat is lekker gedaan. Oké, en ik heb die Piper gekillt, dus dat is helemaal lekker. Dan moeten we nu even zorgen dat we die nanies killen. En dan heeft Spike ook nog zijn super, dus dat is lekker. Ik heb daarna niks gedaan, maar ik vind het helemaal prima. Oké, ik vind deze skin echt bruut eruit zien hoor. Ik vind hem echt nice. Oké, die Angelo even kijken of we die kunnen pushen. Dat zou mooi zijn. En dan zet ik hier even mijn gadget in. En oh, daar mis ik net al mijn schoten. Dus dat is jammer. Moet hier even kijken of die Angelo iets naar achteren kunnen krijgen. Ja, mijn teammates die spelen goed. Die doen het zeker goed. En ga ik hem hier nu kunnen killen? Ah, ik raak mijn schoten net niet. En die raak ik wel. Oké, dat is mooi. Dan staat het in ieder geval weer 2-2. En Spike heeft daar ondertussen kill gemaakt. Dus dat is ook lekker. Ik vind deze skin trouwens echt mega bruut eruit zien. Die schoten, de super... mega ziek. Maar dat betekent dat we dit potje hebben gewonnen. Dus dat is mooi. En dan ben ik nog sterspeler ook nog. Ja, ik vind Grom op de een of andere manier gewoon wel een chille knokker om mee te spelen. Maar dat betekent 2 laatste starter-ups voor deze video. Een zeldzame bij de eerste. En dit wordt mijn laatste kans om nog een legendarische te krijgen. En hij blijft mij zeldzaam. Oké, dat was niet al te best. Nee, dan laat ik het erbij. Ik bedank jullie voor het kijken. En heb ik dan zonder mening te zeggen. En dat is natuurlijk, ik zie jullie later bazen. Als jij nou onmiddellijk hebt genoten van deze video, dan vind je de video die hier komt te staan waarschijnlijk ook wel leuk. Dus dan kan je die nog even checken. En druk hierop, dan kan je abonneren en blijf je op de hoogte van al mijn video's. En nog één laatste iets. En dat is het allerlaatste van deze video. Check Bouws.nl voor de Bouws Army kleding. Hoi.